Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag heb ik een box binnengekregen van debol.com en er zitten allemaal fidget toys in. Sorry, maar ik had het gewoon niet kunnen laten, dus ik heb het allemaal al opengemaakt. Maar dat tellen we even niet, want hier liggen overal verpakkingen. Maar ja, hier ook. Maar dat doen we als we dat nooit gebeurd is, oké? Dus, de mystery box, de box. Nu is het geen mystery box niet meer, maar ja, dat is straks wel. Als allereerste heb ik dit spel. Dit was er gratis bij. En trouwens, deze box kostte 40 euro. En dit was er gratis bij. En dat is zo een spel met fidget toys. Dus, het allereerste. Ik heb een fidget cube. En dit is echt zo een joystick. En dus het is een joystick. En hier kan je zo omdraaien en klikken. Hier kan je klikken en draaien. Hier kan je ook zo draaien. En hier kan je ook, ja. Dus, fidget cube. Dan, het volgende. Poppet. De regenboogpoppets. Dit is niet echt super goed. Maar ik had al poppets, dus ja, dat is niet zo heel erg speciaal. En dan heb ik marble meshes. Dus de kleuren zijn... Had ik nu ook nog een andere? Vind ik die ook kwijt? Nee. Oké, sorry. Dus ik heb roze, paars, blauw en groen. En deze kan je zo verschuiven. Zo. Zo. Oké, dus dan heb ik deze marble meshes. Dan heb ik de super leuke poptoes. En wat je zo leuk aan is, ik heb er trouwens 4, oeps, is dit. Let goed op. Oh my god, en dit is kei lang. En dan kan je dit zo aan elkaar doen. En dan heb je zo een hoofdband of een ketting. Wacht, ik ga die helemaal... Ja, ik ga die helemaal doen. Zo. Dan kan ik een ketting maken. Of nee, ja. Oké, dus ik kan daar zo kettingen mee maken. En ja, je kan deze trouwens ook allemaal aan elkaar doen. Maar in ieder geval, ik ga deze nu even... Ik ga deze helemaal zo terug doen. Oké, nu ga ik even snel door, want mijn batterij is nog maar 10%. Oké, dus dan heb ik Monkey Noodles. En deze zijn echt keigoed. Dus deze is een paars en ik ga echt ver doen. Zo. En oranje en groen en roze. Oké. De volgende is de Peepopper. En deze is echt keischattig, want hier zit zo... Zie je het? Een gezichtje. Oké. Dus dan heb ik puzzelbal met verschillende kleuren. Andere kleuren dan ik al had. En dan hebben we echt iets supergoeds, want dat is een nieuwe collectie. Ik had dat al, maar dit is een nieuwe collectie. Dus het zijn Moji's, maar dan de strandcollectie. Dus de strandcollectie is hoe noemt dat? Ja, dit. Dit is een walvis of een dol. Hoe noemt dat ding? Dat dier. Een oksel? Nee. Ik weet het niet. Ja, in ieder geval dit. Een beertje en die heeft zo'n beetje zand op zijn hoofd. En dan een diertje. Ja, dat is gewoon in het zand leeft.
of in het water. Dan heb ik iets super tofs. Dat is van TikTok. Deze. Ik weet niet meer precies de naam. Maar kijk. Dat is echt super tof. Oké, ik heb nog 4 dingen. Oké, het volgende dat ik heb is dit. Ik weet ook niet precies hoe dat noemt. Maar het is wel echt super tof. Dan. Het volgende ding. Oh, trouwens, ik heb mij missteld. Nu heb ik er nog maar 4. Het volgende ding is een Simple Dimple. En die had ik al wel. Maar ja, deze is gewoon extra. En super tof. Oké. Dus dan heb ik deze fidget cube. Met zo'n aan- en uitknop. En zo'n ding. Oh, deze ben ik verliefd. En dan zo. Joystick. Een balletje. Oh, deze vind ik ook zo leuk. En ja, deze. Oké. Dus, dat is. En dan deze. Dan kan je ze helemaal zo uit elkaar doen. Ja, dus dat kan je helemaal zo. En dan krijg ik hem niet meer in elkaar. Nou ja, dan zal ik hem maar helemaal uit elkaar doen, ja. Oké, ja. Dus dit is het. En dan kan je zo draaien. En ja. Kijk, jullie snappen het wel, hè. Oké, het laatste. Dat had ik al wel. Die had ik al juist hetzelfde. Maar ja. En deze zit er gewoon bij. Ik weet niet waarom. Ah ja, ik zal eens mijn andere Simple Dimple gaan pakken. Ik weet niet meer welke kleur dat is. Oké, nu heb ik dus deze. En deze. Dus deze 2 heb ik. En ja, dat was het dus. Mijn fidget unboxing. Woe, allemaal fidget toys. En nu heb ik er een bende van gemaakt. Echt een hele bende. Oké, maar in ieder geval, ik zie jullie weer in de volgende video. Doei doei!